Brabant of Zweden, Gelderland. Nou ja, goed allemaal Limburgers. Lekker platte mensen, heerlijk. Slavenkoor, verder familieren, verder Limburgeneren. Kom weer, van links en rechts. Lekker moeilijke, 60 geworden. Met de rechterhandsbeweging. Hier 6 volgers. En niet veel. Ik denk niet goed. Klappen. Het vorige nummer had u meestal gezongen en een 88-jarige oude man bij ons op de Hoeksepellenbrellen zong dit met ons. Mensen kinderen wel een eentje. Ja, Lucas ook best. Ja, komt ze net binnen? Oh, tof. Nou, wie zien jullie vandaag voor? Oh, maar niet zo. Mensen kennen wel een beetje. Het allerlekkerste wiet van jullie stad. En Els, ik heb net de foto's gezien, maar daar huurt zich ook niet. Het is nog wel een paar jaar allemaal, maar vroeger. Vlieg, dames en heren. Ja, nog steeds. Ik zei al, de heuken zien wel korter geworden, maar de crisis, hij is zo. Nee, dit is niet wel. Nee, dat is niet. Wat zei ze dan? Best wel niet geschoten. Ik moet goed geschoten. Mensen kennen wel een beetje. Elsbia, 60 jaar, daar kom ik. Ja!
En ze gingen stapelen, want wie ziet netjes, stapelen is goed op elkaar liggen, en de hersen op elkaar liggen, en bewegingen maken. Je werd alles van, ik denk dat je bent allemaal kinderen, of niet? Deze dag, nee, dat is niet meer, hè? Ja, stapel met John en Els, speciaal voor John en Els, mensen zo'n stomme Thijs. Gelukkig nog steeds, hè? We hebben wel zorgen nu met Thijs, hè? Tegels? We kunnen ze niet op tegelen, hè? Oké, de laatste keer. Mensen kennen mij. Alsjeblieft.